Het riet begint al aardig te verkleuren. Het is herfst. Ik zit er weer lekker ouderwets bij. Zonder herrie. Gewoon kijken of je beet hebt. Kijken naar je monkey climbers. Dan word je de hele dag gedwongen om attent te blijven. Super. Voorlopig hangt alles nog stil. En ik ben er toch al 5 minuten. Het is de derde deze week. Het is niet te geloven, ze moeten me wel hebben. En oh, wat zijn ze lastig. Nou, wegen ga ik niet meer doen. Dat is echt geen doen met deze dingen. Ik zit gelukkig vlak bij de kant, dus ik kan hem heel voorzichtig terugzetten. Het is wel een monster, hoor. En hij houdt ze rustig. Dat was van de week wel anders met die andere twee. Ik ga hem terugzetten in mijn net. Dat moet wel lukken. Daar ligt hij dan met zo'n lange snuit. Rustig in het water. Nou, gaan we zwemmen, jongen. Kom. Kom op. Oefen. Nou, hij doet wel rustig aan. Daar gaat hij. Prachtige plek. Zo in de herfstzon. Hier hou ik het wel een middagje uit. Overdag instant karpervissen blijft moeilijk, maar een oud-Hollands gezegde luidt: liever blenken op een mooie stek dan vangen tussen de tramrails. Tot de volgende keer. En nog een beetje zon, hoor. Het wordt nog lekker weer zo in de middag. Ik hoop dat ze het nog even gaan doen. Nou, het heeft lang geduurd. Maar aan het eind van de middag ligt er toch nog een beloning op de mat. Laat hem even zien. Mooie schubkarper. Prachtig in het licht. Ik ga hem heel snel terugzetten. Heeft hij verdiend. MUZIEK